Komt dit wel kleer voor vreed? Dit komt uiteraard kleer voor vreed, ja. Ja? Makje. Zo, het is ook kleer. Prachtig. Heel spannend, want ja, we halen hier pech gewoon. Hè? Ja? Ja, dit is een ramp gewoon. We eerst de harde wind, waar alles weer plat wat er bovenop stier. En nou ja, en laatst hingen we de hele gewoon onder water. Helemaal onder water. Dus, Nee, dat ben je net. Ja, zeker. Dat was echt een rampscenario. We hebben nog nooit zo'n ramp gehad als bij deze gondel. Dat is verschrikkelijk. Hier nog koffie, nog iemand koffie? Ja, daar heb je ja. Wat wordt het? Nou, dit zijn 2 gelijke kanten, zoals je kunt zien. En hier is het rustig, maar. En hier wordt gigantisch feest. Wordt alles vernield. Kijk, als ik toen in Haarlem ging bij Project X. Aha. Dat is de inspiratie. Nou, en dat is ons thema, Project X. Is het spannend? Ja, Want hoeveelste keer is het dat Smaidos? eerste keer. Wij zijn begonnen toen we 13 waren. En we hebben voor het hier hebben we ons jubileum gehad. En nou, dus het is nu uzelfde hier. Nou, ik zou maar wachten, ja, net. De rest erop te dwaan. Dat als de jongersbui komt, dan is mooi de klos. Ik heb nog een keer. 1, 2, hop. Wat dit worden? Dat mij een vreedmaatpatiënt, dacht ik. Ja. Maar wij hebben er een prottenwil aan beleefd. Dat is belangrijk. Hè? En soort werk? En prottenwerk. Ja, een heel prottenwerk gaan dit keer. Maar dat is net slim, hè? We zijn met elkaar en het is heel gezellig met elkaar. Want het is wel bijzonder, hè? Zo'n Liedensdwarp, maar zo'n enorm evenement. Ja, dat is het ik. En ik ben er een keer gerutskopt, zal ik je eerlijk zeggen. Want ik zie wat het teweeg brengt aan saamhorigheid. Hoe het mensen maken oparbeidje. De hele winter zul je elkaar amper, als het maar even sterk is, dan kom je alle weer verklacht. En ons nou, de laatste weken, iedereen is actief. Ja, gewoon geweldig. Ja, echt. Van wie die auto? Die auto die wie van mijn paken. Dat meer staat. Nee, die hebben we ergens op een kaf tikken. De ouvaart exact is nu genoeg. Maar ja, je moet natuurlijk eerst even een slag door het dwarpje. Maar als wij dat je een wacht je zeker binnen. Want ja, als ze daar met zien toe montagelie komen, dan word je net achteraan in de rij staan natuurlijk. Er komen 2 graffitis, dat wil zeggen letters, opbouwt dat tot een wut. Dat ben die jongens hun naam, maar ik zelfs doorgaal in een figuratief. Dat wil zeggen, ik verzwaardig je de achtergrond, het hele zweertje er rondom. Het thema dat is dus de kenings van een grijden. De status die is in het stukje verhaal van graffiti kist krijgen is dat een kening het hoogste status is. Nou ja, dat vinden we wel leuk om een beetje naar te jagen. Maar dan op zijn Fries. Is dit boerengraffiti? Boerengraffiti, ja, ik zou het nemen, boerengraffiti. Ik bedoel, ja, we zijn hier op een plaats, mooi in het laan, liepjes op de achtergrond. Dus ik vind dit prachtig. Dit is eigenlijk mooier als morgen in de stad. Dan stiest je wel wat sneu achter de kuilbult. Ik sta op de minste plak, ja. Dat is, ja, maar ja, je moet er wat verroeren hebben. In het westen van het land wordt er altijd zo'n, de jongens uit Friesland, ja, het ben mijn boekjes. Nou, ik dacht, ja, laat het dan ik maar letterlijk nemen.
Dus letterlijk op een boerderij graffiti spuiten. Moest het boekje er altijd bij, hè? Nee. Dus uiteindelijk zit dit alleen nog van de basis even. Samen ook alles grote lijnen erop hastingen. Dan is bij mij heel snel het boekje aan de kant en dan is puur alles op fantasie. Er is geen kop die die werk Nee. Nee, ik zou het maar 1 of 2 mensen wezen. Nou ja, dat tref ik wel, want de boer die rentjes sowieso altijd wel roem. Dan neem je dat ook genoeg. Dus ik al heeft net een soort publiek, de helft je wel voldoening uit. Enorm. Ja, al je dingen die me dwars zitten in het dagelijks leven, krijgt als in je oormees. Ja, dat kan ik uiten door kleuren en vormen op een murredel te zetten. Ja, dat is mijn manier om dingen wat te handelen, zeg maar. Ik praat meer met kleur dan met woorden dan. En misschien dat mensen het ook nog mooi vinden, nou ja, dat is mooi nog.